Daily Minutes nummer 1457 met een uitzending van vandaag 1 november 2018. Dit is het bulletin van donderdag. Het ging niet helemaal goed gisteren, het wilde maar niet lukken met Slow Scan Radio. Door een combinatie van meerdere misverstanden wist ik dus het tijdstip niet helemaal zeker niet goed. Of ja, niet helemaal zeker goed, of niet helemaal goed zeker. Nou ja, hoe dan ook. Ik zal maar niet uitleggen wat er allemaal misging, want het waren meerdere factoren en het was reuze ingewikkeld. Maar het ging goed fout. De uitzending was uiteindelijk om 21:30, niet om 20:30 of om 21:00 wat ik dacht. En was de uitzending vorige week slechts voor 2/3 in Nederland te ontvangen. Deze week lukte dat bij de meesten alleen via een web-SDR in het buitenland als je in Nederland zat. Ik heb wel meerdere goede rapporten vanuit andere landen gehad, bijvoorbeeld vanuit Engeland en van Noord-Duitsland. Maar in Nederland was het signaal gewoon niet te ontvangen. Waarschijnlijk ga ik nu een drastisch ander tijdstip kiezen, mogelijk zelfs wat ik liever niet wilde, omdat luisteraars die overdag werken dan niet mee kunnen doen op een middag. Dat gaat helaas niet anders. I will keep you posted of developments. Ja, vandaag de eerste aflevering, net wel, uit een nieuwe korte serie over vossenjagen. Een nieuwe serie. Daarnaast een deel uit de serie over geheime elektronica. Deel 1 van de serie over vossenjagen. Dat is een onderwerp waar ik veel ervaring mee heb, vossenjagen. Het is alleen heel erg lang geleden dat ik er voor het laatst iets mee gedaan heb. Deze serie gaat in brede zin over vossenjagen, dus ook over de praktijk. Maar er zal een aardig accent ook zijn op de apparatuur die je ervoor kunt gebruiken. Misschien weet ik zelfs Lodewijk nogal weer aan deze uitzendingen te binden op deze manier. De ervaring die ik met vossenjagen heb, is grappig genoeg vooral als vos. Ik heb samen met de vroegere PNL-DCH en PNL-Kilo Echo Lima, die ook nu nog de Amersfoortse vossenjachten mee organiseert, vele tientallen vossenjachten georganiseerd. Ik was vaak een matige vossenjager, maar ik heb niettemin vaak aan vossenjacht meegedaan ook. Ik ben zelfs een jaar, waarschijnlijk in het begin van de jaren 80, de nummer 2 van regio 03 geworden. Dat was in een tijd dat er voor een jacht zo'n 20 tot 30 deelnemende teams waren. Ik ben eind jaren 70 enthousiast geworden voor het jagen. Onder andere door een aantal cowboyverhalen, waar gebeurde cowboyverhalen uit de regio het Gooi, waar ik eind jaren 70 veel contacten had. Het was in die tijd gebruik bij een aantal vossenjagers om zogenaamde piepers op te hangen. Het was een keer gebeurd, als ik me goed herinner, om een bepaalde amateur een beetje te sarren. Dat was voor het eerst dat dat gebeurde. De pieper die bestond uit een eenvoudige zender op 2 meter. En die werd dan bij de man die erom bekend stond niet te vossenjagen in de tuin verstopt. Door de storing die hij van het dingetje had, moest hij hem eigenlijk wel uitpeilen. Want het vergalde een beetje zijn plezier op de 2 meter band. Maar hij had daar wat slimmers op bedacht. En dacht niet te hoeven peilen. Hij ging op de loer zitten om te kijken wie het apparaatje elke avond inschakelde en 's ochtends weer uitzette. Niet wetend dat dat met een LDR, een lichtafhankelijke weerstand, automatisch gebeurde. Vervolgens ontstond er een periode van een kleine rage waarbij amateurs elkaar steeds voor de gek hielden door een dergelijk apparaatje in de buurt van een amateur op te hangen. Ik herinner me nog dat enkele amateurs aan duiken deden en dat ze als kikvorsman in de vijver een kleine drijver bevestigden, aan de grond verankerd met zo'n zendertje op de drijver. Het was natuurlijk semi-legaal en het moest ook wel een keer misgaan. Er was een keer een amateur die de koster van de Vituskerk in Hilversum kende. Ik meende dat de actie gebeurde toen de koster van de kerk op vakantie ging, waarbij er niemand voor hem waarnam. Het was dus niet mogelijk om het zendertje uit te schakelen, omdat er niemand toegang tot de toren had. Afijn, het was koud op de toren en de zender werkte met een loslopende oscillator en een behoorlijk breed signaal in FM, waarbij de frequentie steeds verder richting SSB-band verliep, zodat op een gegeven moment tijdens een 2 meter contest er een signaal in dat deel van de band stond met 200-300 milliwatt vanaf een hoge toren. Ik vertel dit vanuit mijn herinnering, dus het kan zijn dat ik de details of misschien meer niet goed onthouden heb. Het blijft echter wel een mooi verhaal. Heb ik nu nog tijd voor een deel 3 van de serie over geheime elektronica? Ja, ik vind eigenlijk van wel. Deel 3 dus van deze serie. We waren vorige keer gebleven bij de Enigma, waarvan mensen van het Poolse leger enkele jaren na de Eerste Wereldoorlog een commerciële versie hadden aangeschaft, beducht als ze waren voor een nieuwe Duitse inval. De Poolse codekrakers hadden vervolgens hun blik laten gaan over die commerciële versie van de Enigma, waardoor ze de principes achter het systeem goed doorzagen. Ze liepen echter vast met de voortzetting en een daadwerkelijk gebruik, doordat ze geen informatie over de bedradingswijze van de militaire cilinders hadden. Pas door de hulp van een Duitse spion met als schuilnaam Asche, echte naam Hans Tiro Schmidt, lukte het de Polen om voortgang te boeken bij het daadwerkelijk deconeren van Enigma-berichten. Deze Schmidt die was familie van enkele mensen uit de hoogste kringen van het Duitse leger en kon zo aan de gewenste informatie komen die de Polen meer duidelijkheid gaven over de werking van de militaire variant van de Enigma.
Schmidt stelde zijn informatie echter niet aan de Polen beschikbaar. Hij gaf de documenten in handen van de vooroorlogse Franse geheime dienst. Deze hadden een overeenkomst, zoals die al eerder in deze serie werd aangekaart, over informatieuitwisseling met de collega-dienst in Polen. Zodoende werd deze informatie ook gedeeld en zo kwamen de gegevens uiteindelijk ook bij de Poolse onderzoekers terecht. De Poolse coderingsexperts stelden vervolgens vast dat de versleuteling van de Enigma een ander type codekraker benodigde dan waar tot nu toe mee gewerkt werd. Voor de Enigma waren de code-experts altijd taalkundigen geweest, taalwetenschappers die de logica achter de code moesten uitpluizen. Het waren de Polen die zich realiseerden dat ze eerder wiskundigen hierbij in zouden moeten zetten om te achterhalen hoe de mechanica in de Enigma precies functioneerde. Voor de werving van deze wetenschappers wendde de Polen zich tot de Universiteit van de Poolse plaats Poznan, waar 3 zulke wetenschappers werden aangetrokken. Het feit dat ze voor Poznan kozen was hier niet onbelangrijk. Het was in de jaren 20 van de vorige eeuw en tot het einde van de Eerste Wereldoorlog in 1918 was Poznan onder de naam Posen een stad in het Duitse Rijk waar Duits gesproken werd. De meest slimme van de 3 was ene Marian Rejewski, een jongeman destijds van 23 die statistiek had gestudeerd. Het lukte Rejewski door te kijken naar zich herhalende woorden in de gecodeerde teksten conclusies over de uitgangspositie van de cilinders in de Enigma te trekken. Bij extreem detailonderzoek kwam Rejewski zover dat hij niet alleen de startpositie kon achterhalen, maar ook de rest van de mechanica van de Enigma kon kraken. Hij kon daarmee al in 1932 de berichten van de militaire Enigma kraken. Het kraken van zo'n bericht was echter zodanig arbeidsintensief dat er 100 mensen voor nodig waren om de per dag veranderende sleutel, dat wil zeggen de juiste combinatie voor die dag uit de in totaal 17.576 mogelijke instellingen van de cilinders te achterhalen. En dat moest dus iedere dag opnieuw. Om dit werk te versnellen ontwikkelden de 3 wiskundigen uit Poznan een machine die het zoekproces met hoge snelheid voor ze uit kon voeren. Ze noemden deze machine Bomba. Later gebruikte Alan Turing in Bletchley Park dezezelfde naam voor zijn eigen codebreekmachine als eerbetoon aan het voorbereidende werk dat de Polen hadden gedaan. In het volgende deel gaan we in op hoe de Polen na enkele jaren probleemloos te hebben meegelezen in de problemen kwamen toen de Duitsers een paar extra's aan hun Enigma's toevoegden. Verder gaan we in op de M-2503 Fialka, een Russische opvolger van de Enigma uit de jaren 50. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De internetfaciliteiten en studiohardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl. 70MHzShop.nl. Ga jij nog naar het tuincentrum komend weekend? Ja, ik wil daar het komend weekend nog naartoe. Zou je voor mij dan een zakje randaarden willen meenemen? Tuurlijk. En microfoon naar retour.